Een extreem zeldzame plant, dat is deze reuzenaronskelk, afkomstig van het regenwoud in Sumatra. Advocaat Fons Mulders, woonachtig in Mariahoop, bezit maar liefst 7 exemplaren van de zogenaamde penisplant. Dit staat maar zelden in bleu, maar deze week stingen maar liefst alle 7 exemplaren tegelijk op. Een bijzonder unieke gebeurtenis. Ja, goed, een van de hobby's is natuurlijk tuinieren en meer de bijzondere natuurlijk deze plant. Dit is de Amorphophallus cogna. In het dagelijks leven noemen ze hem ook wel de penisplant. Wat is me te noemen? De penisplant. Ja. En is eigenlijk genoemd door de geur. Deze bloem, het is eigenlijk een bol van oorsprong, een hele grote bol van oorsprong uit Maleisië en Borneo. Die bloeit maar 1 keer in de 7 jaar en dan ook maar 1 dag, 1 of 2 dagen. Dus morgenochtend is dat uitgebloeid. En dan, als dat uitgebloeid is, dan krijgt het een geweldige geur. En daaraan heeft er zijn naam te danken. Dus dan ruikt er eigenlijk naar penis? Nou, heel bijzonder in ieder geval. Heel bijzonder vies. Ja, oké. Normaal mocht ze al bliezen als er er 1 is, maar je zit er een stuk of 7. Ja, ik heb er dit jaar 7. Dat is heel uniek. Ik heb er soms eentje, een keer 2 gehad, een aantal jaren geleden. Maar nu, tot mijn grote verbazing, 7. Dat is echt wel een penisplantenbos. Ja, eigenlijk wel. Dan zal het die morgenochtend wel een lekker geurtje zitten. Ja, dat denk ik ook. Dus we moeten maar maken dat we wegkomen met de hemelvaart. Hè. Maar gelukkig keurt het gaat regenen, dus dan kan het allemaal neerslaan, die geur. Ja, want ik heb gehoord, in Nederland staat ook ergens zo'n plant. En dan moesten ze zelfs entree betalen als een ding bloeit. Ja, als je naar Leiden gaat, naar de Hortus Botanicus, dan betaalt ze €15 entree voor deze plant te mogen zien. En dat zijn er dan geen 7. Oh, heel vlot doe het geteld. Dan heb ik nu voor €104 al gezien. Dat is al gewoon extra korting gehad. Of gaat uitgespaard, laat ik het zo zeggen. Met wat voor doel heb ze eigenlijk zoveel van die planten? Vind je dat fijn? Of? Nou, de plant biologeert wel. Het is eigenlijk een heel bijzondere plant. Ooit is er met 2 bollen vanuit Borneo gekomen en dan worden die zo groot. Je moest ze dragen met 2 man, zo zwaar zijn die. En 1 is naar Leiden toegegaan en 1 is via een klant van mij hier terechtgekomen. En deze plant is eigenlijk heel bijzonder, omdat er ook in de natuur herbergt er 1 wesp. En de wesp is heel slim. Dat drukt andere wespen aan, een soort huurlingenleger. Dan gaat er met dat huurlingenleger dan bijennesten overvallen, honing halen. Dan doodt er zijn huurlingenleger en net er fijn honing voor de ganse winter. En het zelf dan niks voor gedaan? Er zelf niks voor gedaan. Daar zorgt deze plant voor. Als je goed kijkt aan het einde, dan zie je dat er geitjes in komen in die bolletjes en daar zitten die wespen dan in. Volgens is dat een officieel record zoveel van die planten in bloeit hebben? Ik zou het echt niet weten, maar ik kan het me nog niet voorstellen dat er meer zijn, want dan zou dat wel bekend zijn. Ik heb het nog niet gehoord in ieder geval. Ik zal in ieder geval niet te plaats nemen hoe ze staan op dit moment, want dan hebben die morgen nog een storm van de vrouwen. Oh, maar is toch gezellig.